Het wordt een ode aan slaphanger, heet het. Oh. Ik word daar aan, ja. Ken iemand galerie slaphanger? Ja. Moet ik het in het Engels doen eigenlijk? Ik weet het eigenlijk niet meer. Well, that's up to you. Ja, die staan allemaal buiten, volgens mij. We do speak two more languages. Doe ik het in het Engels. Gallery slaphanger. Ja, dat is heel goed. Ik zal het gewoon in het Nederlands doen. Galerie Slaphanger was een galerie in Rotterdam. En die was hier van volgens mij 1994 tot 2003, volgens mij. En helaas heb ik hem te laat ontdekt. En ik ben in 2002 afgestudeerd van de academie. En toen heb ik die galerie ontdekt. Nou ja, dat was dan het laatste jaar wat ik heb meegepikt. Jullie moeten mij even opzoeken op YouTube, Galerie Slaphanger. En met name de Asthma Boys. Dat is echt fantastisch. Ik heb helemaal in een deuk gelegen. Ik ben iets minder van de boeken. Hè? Ik ben meer van, hoe zullen we het noemen? Slaphangers. Precies. Van de goede grap. Nou ja, goed. Ik heb een tas meegenomen. Hè? Ik dacht, alles moet in één tas passen. En ik hoop niet dat er mensen beledigd zullen zijn. Maar ik ga een performance doen. Dat doe ik maar één keer. Dus het is heel speciaal voor deze uitnodiging. En daarna doe ik hem denk ik nooit meer. Dus dat is allemaal leuk. Ik moet wel... Tenzij... Ja, tenzij het beter betaalt. Ja, precies. Ja. Ja, ik ga hem... Nee, we gaan even omdraaien. Ik doe hem hier. Sorry. Ik doe hem even hier. Want ik heb namelijk dit nodig. Nee, Sasje, slap maar. Nou ja, ik had maar één voorwaarde voor mezelf. Ik wou hier met de trein komen, maar ineens heb ik een chauffeur. Nou ja, die staat daar. Bedankt Frans. Ik had dus de voorwaarde, alles moet in één tas passen. Hè. Dus, nou ja, goed. Dat was het statief voor de camera. Nou, die heb jij Frans, bedankt. Die heb ik niet nodig. Even kijken hoor, wat heb ik er al meegenomen? We gaan gewoon alles eruit halen. Ja, ik dacht eerst alles moet in deze tas passen, dus ik dacht ik doe alles in deze tas, maar dat paste niet. Maar het is wel een leuke tas, fantastische zaak, hè? Die heet Sta Lekker. Nou ja, goed. Bart. Is de performance nu begonnen? Ja, ik ben nu begonnen. Het was al een beetje een spontane actie, hè? Want, zondag nodig je me uit en dan ik heb een drukke week en dan vrijdag is het. Nou, dan heb je een hele week gehad. De hele week, ja, als ik verder niks doen zeg. Nee. Ik heb ook nog een gezin en ik veel bijbanen en kijk hoor, wat zit er allemaal in dan? Ja, ik heb ook nog. Ik wou eerst een liedje gaan zingen, maar dat ging niet helemaal goed. Dus dat ga ik niet doen. Even kijken, jong. Dan moet ik even nadenken. En dan had ik dit bedacht. Ik heb dit ook nog nooit gedaan, hoor. Dan ben ik al op tijd. Oh nee, hier. Jezus, hier nou. Ik heb het echt nog nooit gedaan, hè. Dus, misschien iemand van jullie wel, maar... Ik heb in de winkel gehoord dat dit zo moet. Zo. Oh, dat wordt een beetje nat, maar dat denk ik. Oh ja. Het is gewoon water hoor. Zo moet dat volgens mij. Typical Dutch, hè? Ja. Niemand herkent het. Even kijken. Oh, een goor spul, hè? Je moet eerst nog maken. Ja, het is 6 december. Ah, oh, dear. Jezus, Mina. Daar heeft er niemand meer zin in. Volgend jaar pas, hè? Ja? Ik weet helemaal niet hoe het eruit ziet, dus, hè? Jullie moeten even zeggen of ik het goed doe. Nee, dat is niet goed. Wat zijn jullie dan? Niks. Ja, prima. Ja? Ik heb geen spiegel. Jij bent nu weer spiegel. Moet je hem ook zwart maken? Huh? Moet je hem ook zwart maken? Dat is weer allemaal niet. Ja? Je oren.
Mijn oren, moeten die ook? Ja, ja. En je oren, achter je oren. Jezus, niet aan. En je lullen. Dat is toch niet leuk? Die moet ook. Heb ik eigenlijk nooit gecheckt. Er zijn ook discussies over, maar... Kijk hoor. Oh ja, nou, dit wordt wel een beetje zwak. Zo. Oh, zo. Ja, worden we af? Ja. Hij ziet er een stuk beter uit. Ja? Beter, hè? We discrimineren niet, maar ik zie er beter uit in het zwart. Nou, minder bleek. Minder bleek? Ja. Kijk, dat is ook een voordeel, minder bleek. Want de wc ook altijd schoon met minder bleek. Niet meteen gezonder hoor. Nee? Minder bleek. Oh. Zijn we er al? Nee. Nee, de rechterkant. Niet de linkerkant van je neus. Ik weet helemaal niet wat ik doe, joh. De linkerkant van je neus. Je oren nog. Neus, man. Nee, je tanden. Je grote neus. Je tanden nog. Dan moet je nog een extra doosje kopen. Ik dacht, ik maak hem zwart, dan valt hij minder op. Blackfacing is een werkwoord, hè? Oh. Dat is een werkwoord. Ja. Kijk, moet nog hard werken. Pas op je ogen. En je oren nog? Mijn oren nog? Gewoon afgetreden. Ook. Ga dan maar helemaal. Mina, man. Ja, en de achterkant van mijn nek. De achterkant van mijn nek, ja, die gaan we vanavond niet doen. Kijk, dit is eigenlijk de oplossing, hè, voor Zwarte Piet. Gewoon. En je handen. Gewoon niet helemaal, maar gewoon een beetje. En ga je dan pepernoten strooien? Zo. Nee, die pepernoten heb ik opgegeten. Ah, wat jammer nou. Ja, nou ja, zoiets is het dan. Even kijken hoor. Nog iets. Ik kom op dit. Dit vind ik nog een beetje geknipt zo. Zo. Yo. Het is gewoon allemaal gevonden, hè, in mijn atelier. Maar je bent eigenlijk Michael Jackson. Michael Jackson had ik daar. Ook wel leuk als sociaal. Maar die danst beter dan ik. Die had ook iets met zijn neus. Die had ook iets met zijn neus, hè, ja. De hele lippenneus. Ja, ah, jezus. Ja, ik dacht, het gaat wel leuk. Leuk. Omdat ik geen liedje ga zingen, maar ik had geen zin in die lips, natuurlijk. Nou, zwaar voor je geld. Had ik die nog gekocht? Nou, doe. Oh, dat is Franse kraan. Nou, die moet wel zo blijven. De feestwinkel heeft wel goed aan je verdiend. Ja, ja, hè? Ja. Deze heb ik ook altijd al in hebben. Het lag echt helemaal nergens op. Maar ja. Ziet er goed uit. Dat sloeg Galerie Snaphangers, toen ga ik ook nergens op. En toch ben ik fan geworden. Deze heb ik altijd al willen hebben. Dus ja, nu was de gelegenheid om hem te kopen. Ik denk, nou. Als dit niet het einde van Zwarte Piet is. Dan weet ik het ook niet meer. Zo. Ja, mooi. Ja, goed. Oké, smaak. Wat gaan we doen? Cheese. Kan niet naar goed. En toen wou ik dus een liedje gaan zingen. Maar ja, dat doen we dus niet. Zo niet. Hij is toch vanavond allemaal muziek. Kijk wat dit doet. Dat doet hij natuurlijk al niks, hè. Uitkijken voor stroom, hè.